Ja, ik ga naar die domklen. Ik ga naar die zobbelen, met niks aan. Ha, die meisje kennen de snel verliefd. Ik ga van de hart susceptief. Ha, ha, haar hou mij dop, ik zo correctivo. Jouw mensen weet ik word er lief. Ha, van het was je mijn zaakje. Maar hij was in Yuki zaak om hoe te praten. Braadje, anyway, die van mijn mama. Ja, hier is als king. Hij zit niet voor bench en een king. Ze weet hoe ik sling. Jouw mensen weet dat nou van mij, ik ben. Ha. Ja, maar aan die power. Van hij steekt in zijn ei. Pop zich op zijn cornflake. Zij weet dat nou zijn gaan. Deze is een billing van mij. Ik ga een flow op, maar zij vangen nog steeds tijdjes leef. Anyway, ik is op escape. Yo, kunt zien, ik is een safe. Maar ik heb me nog. Maar ze kijken. Stop me als ik een week zoek. Hij is van mij de lijn. Ha, in en voor mij te blame. Het zijn basis van de sky. Ha, ja, dit is vast na de sky. Aan mijn brood.